Het gaat net goed met het klimaat en de fossiele brandstoffen raad je op. Daarom had Europa hem zelfs ten doel gesteld dat 14% van alle verbruikte energie doorzaamwezen moet in 2020. Wienenergie levert een wichtige bijdrage aan het uitvieren van deze doelstelling. Om dit te realiseren is onder andere het project Windpark Friesland ontwikkelen. Dus het lietse been boeten wij allemaal grote lappen kuilplastic. En dan filden we dat we het net haren konden en dan lieten we dus mooi slepen door de wien. In 1994 kregen we de eerste subsidiebeschikking en weer de eerste molen gebouwd. Dit is dus de tweede molen, die eerste molen het zeer niet draait. En de tandwielkast weer ik behoorlijk versleten, en toen konden wij een 3 keer zo'n grote molen krijgen. Dus toen gingen we van 225 kilowatt naar 750 kilowatt. En die is nou die wordt dit hier echt zien hier. De eerste molen, daar kreeg een investeringssubsidie. En door wie het zei, nou, dan komt zo'n beetje correct uit. En uit ideële motieven doe ik heel sterk zijn, dan willen we die molen hebben. Tsjernobyl weer net zoveel daarvoor gebeurd en we willen die molen hebben. En gelukkig ging de prijs van de stroom hield het omheen. Dus op eerst maken we er nog helemaal een leuk stukje inkomen uit. De naaimolens, die van 2004 wie al heel oud, daar wie geen subsidie op. Maar de stroomprijs wie subsidieert, die wordt onvuld tot 11 centen. Nu is het weer oors. Nu is de subsidie onvregen en als je een beschikking krijgt, dan kun je 7 centen krijgen of 8 centen krijgen. Dat hangt het ook van West-Sist. Ik ga er hiervan uit dat die molen eigenlijk voor 7 centen draaien moet. En dus die naaimolens ben ik weer volle grutter. Ben ik weer rendabeler en die kan al voor een cent als zo'n draaien, dan moest er een stukje rendement uit halen kunnen. Maar het is net meer zo wild dan de oren het zien hier. Windpark Friesland, ja, een geweldig mooi ambitieus plan. Maar als voorzitter van de Vereniging van Windturbine-eigenaren Friesland zie ik uw belang hier in Friesland. Dat is zo volle goedkoper. Wij zat ik al zei bij hoeveel maar cent als strijdsubsidie. Waarschijnlijk moest op het markt wel een cent als zo'n subsidie hebben om u te kennen. Dus als dat park flink groot wordt, kost dat gewoon 1 miljard meer subsidie extra. Dat kunnen we volle beter besparen. En boven dat, als wij het hier in Friesland maar ook wat kennen, maar alle Lietse parkjes, jou dat zien moos. Dan horen we alle yield in Friesland. En bij Windpark Friesland gaat zeker de helft van dat yield wat er uitkomt van de revenue. En dat zal naar plakken buiten Friesland belanden. Nou, hier in Friesland hebben we wel wat een achterstand. Het is zo volle beter wijze om dat yield alle hier in de gemeenschap te houden.